Nee gasten, kijk eens wat ik hier heb gelezen in de krant. Ze hebben een schat gevonden van 4000 jaar oud. En ze kunnen daar van alles uit leren. Ja, echt graaf. We zouden ook niet zoiets moeten maken? Ik ben nu aan het eten. Zouden ze dat dan nog hebben of zou dat dan met pilletjes of zo zijn? Ja, ik denk dat dat met pilletjes zal zijn. Hè. Of als je een iPod. Zouden ze nog altijd muziek luisteren? Ik weet dat niet, misschien in hun hoofd. Ja. Anders moeten we naar de visput die doos gaan begraven. Hè. Dan spreken we binnen een half uur af. Ja, zo. Wat maar die duur een keer zien, zeg. Ik zal die een keer uit gaan halen. Hè. Oh. Heb je er nog iets opgezet ook of wat? Ah ja, hè. Ja, Niet open. Dat is goed gevonden. Ja. Dat mag ik wel. Maar ik wil erin leggen, zeg. Ja, ik heb die in de sigaretten ook. Ja, This was from a bad road. We don't need this.